Hier binnen we bij Yung Frysk live. Vergeet me, leider op tafel. Hitster bingo. Ik ben de eerste bingo. De eerste, ja. Ik ben Janna van Janna en de Shaggy-draaiers. Die zijn een jonge band, we bestaan nog maar 2-3 jaar ongeveer. Die willen graag op je feestje spelen, bij spelen alles. Geweldig, helemaal slagen. Helemaal slagen. Want ook is hier een organisatie, hoe wie het om te organiseren? Ja, die waren lastig wie de eerste keer natuurlijk. Dus wie lastig, maar wat doe je net en wat doe je vol. Maar het is uiteindelijk al goed, daar hebben we een mooi feestje gemaakt. Ja, uiteindelijk zien we maar dik echt een mooi heren. Misschien krijg je ze op het laatste moment. Ze zeggen nooit, het hartstikke gezellig hier. Ze gaan op een mensen minder op, dus dat is hartstikke leuk. Dus het is geslaagd? Geslaagd, en zeker voor herhaling vatbaar als mij geweest.